Mijn opa, die was vroeger schipper op de reddingsboot en die verdronk op zee. En toen zei mijn moeder altijd, er hoort er een van ons in de reddingsboot. Mijn vader zat ook op een roeireddingsboot vroeger. Hè? En ik heb altijd nog diepe waardering voor die mensen die dat durfden. En toen kwam Gerke Mulder te vragen dat ik bij hem op een reddingsboot was. En dat werd hij zo even op de haven op de straat. Er werd niks bijzonder van gemaakt. En we liepen daaronder langs de haven. Toen zeg ik tegen Moe, zeg, kijk, in die witte rij wonen en hier op de blauwe bootje varen, dan is er voor mij geen Excelsior meer. Het idee alleen al, je was wel over de ene kant gebonden, maar over de andere kant was je vrij. Je was met elkaar, je was van elkaar afhankelijk, maar je was op zee ben je vrij. Kijk, dat kennen ze je niet binden. Als de reddingboot eruit moest, dan liep het halve dorp uit. En dan stond je eigenlijk vol ontzag naar die reddingboot te kijken, met die mensen die erin gingen, die met dat ding naar zee gingen. Als kind zijnde, of als jongen, die schipper die er toe op zat, dat was Van der Bruin. He, dat was, die woonde vlak bij ons. En dan keek je tegenop, weet je niet, dan dacht je nou, ja, dat zou ik ook wel willen, zoiets. Het gaat mij om het varen. Nou, en als je er iemand kan helpen, ja, dan vind ik dat prachtig. Dan is dat een mooie combinatie. Dan heb je een ideaal beroep, vind ik. Mijn vader is natuurlijk als waarnemer schipper in 1949 verdronken overboord geslagen op de Koningin Wilhelmina. Dus we zijn eigenlijk heel ons leven, heeft het reddingwerk een deel van je leven uitgemaakt. Je hebt toch met dingen te maken wat je vroeger ook meegemaakt hebt met varen. Het is natuurlijk nou moderner met al die schepen. Maar ja, er zit toch altijd een stukje romantiek, zit er toch altijd nog bij. Als we varen moesten, dan noemden ze dat, je werd je geport. Dan kwam schipper Bot op de fiets daar naartoe. En dat werd eigenlijk te bezwaarlijk, omdat ik te ver woonde. Toen hadden we op de hoek van die straat een slager wonen. En die vond het goed, als we varen moesten, dat hij gebeld werd. En dan kwam hij mij waarschuwen. Dan moest ik op mijn reis naar boord toe 2 man porren. Dat was Ome Lau en dat was Piet Kramer. Dus als we die dan geport hadden, dan zagen we wel op de haven of we er allemaal waren. En dan gingen we weg. Nou, wij werden door de schipper gebeld, schipper Siep Zeeman, want we woonden allemaal wel in Oostmahorn. En dat ging per telefoon. Siep Zeeman had dus de alarm gekregen van de vuurtoren. En dan werden wij als de bliksem gebeld. En dan ging bij mij de telefoon en dan belde ik die andere beide jongens. Alarm. En dan probeer je toch zo snel mogelijk aan boord te komen. Nee, als we moeten varen, dan gaat voor iedereen de pieper. En we hebben, in totaal hebben we hier 11 man op station. Maar ik heb er, ja, zeker met slecht weer, iedereen moet dan fatsoenlijk kunnen zitten. Dan heb je er eigenlijk aan 4, 5 man genoeg. Kilometer 10, 12 per uur. Oh, dat ging niet. Dat was een puffer, weet je het niet. Ja. En als we tegen stroom hadden, een zwaar tij liep, dan ging het maar heel langzaam vooruit. Heel langzaam. Het was wel een goede boot hoor, de Margriet. Echt, het was net een schommelstoel. Want er ging, maar dat sloeg nooit om. Echt niet. Nee, het was een barreboot. Toen ik begon, was er eigenlijk nog niks. Het enige wat wij aan boord hadden, was een kompas. En wat jaren later, toen kregen we de eerste marifoons. Nou, dan hadden we een zenderij aan boord, zeg maar. Dat was al een hele verbetering.
kustwacht hem uit. Dat is prima ontvangen. Toen dat was ongeveer in 77 dat wij de eerste radar kregen. Toen werd ook op die strandreddingboten een radar opgebouwd. En toen dachten we nog, wat moeten we met zo'n apparaat? Nou, geen weet ervan. Maar daar waren we heel vlot achter, want dat was een geweldig ding natuurlijk. Kijk, je stond wel eens te kijken met de zeekaart. Daar kwam een zeetje dan met een zaklantaarnetje schijnen en zo. Nou, dat was een bittere armoe was dat natuurlijk. En die mensen die voor ons, die hadden al beroerdere bal, dat moet je maar rekenen. En die hadden helemaal niks. Als ik nu zie, nou, dan denk ik bij mij, waar hebben wij nou op gevaren? Als ik dat nu allemaal bekijk, ze gaan erachter zitten, ze kijken op een schermpje, zo moeten ze varen, zo moeten ze doen. En in tijd van een uur, anderhalf uur zitten ze boven de schelling. Ponte de Maris, dat was een kraanponton. Daar hebben we 5 man van boord gehaald en zijn we 3,5 uur mee bezig geweest. Ja, maar de Juliana lag aan de werf en dan hadden we de Lels hadden we zeg maar tijdelijk als vervanger. Nee, en die Lels die ging eruit. Nee, want wij hebben hem gehad voor die Ponte de Maris en dat was de laatste reis van de Lels. Het was natuurlijk een heel oude boot. Hij was 55 jaar oud en we hadden eigenlijk te weinig tijd gehad om daarmee te wennen. We strijden als middels hadden we gehaald. Dat was voor het eerst dat we ermee voeren. dat waren we niet gewend. De Juliana die had zeg maar een prachtige eenmansbediening. Nee, maar van die Lels, daar stonden die regulateurs met aparte keerkoppelingen. Die stonden zeg maar aan de zijkant. En het was nog gewoon een broodmolen zeg maar met een ketting naar achteren. Dat op een gegeven moment, ik had al eens gezegd tegen Han. Zeg, Han, van slecht weer moet je met z'n tweeën met die boot varen. Dat gaat niet. Nou, zeg, Han, dat zou wel meevallen. Nou, ze waren met z'n tweeën, stonden ze in die kuip. En er kwam een rotzeetje en een pestklap tegen het roer aan. En ze lagen allebei in een hoekje te kijken. Dus het was en een open boot natuurlijk. We hadden de Juliana hadden 30 stuurder. En daar stond je open en bloot nog. We hadden dus wel een beschermkap voor je en... Maar die was natuurlijk helemaal open. Dus we hebben doorlopen al die tijd met doornat in het water, met het water over je heen verlopen. Zo. Maar die ponton die lag ten anker, heel ver wegstaande ankers. En die lag precies in de branding. Met mooi weer lag hij er naar buiten aan beslaan, toen lag hij in de branding. Dus die zeeën die braken er steeds overheen. En dan kom je opzij en dan merk je pas dat de wind en water, die binnen gewoon baas. Het is net door je reddingboot een lucifersdoosje is, die wordt van hut naar haar gegooid. Er kwam onder die Ponte de Maris, was natuurlijk een ponton, daar kwamen af en toe zeeën onderdoor. Nee, en die drukte je gewoon weer zeg maar 20 meter van die bak af. Nee, toen is Han het nog eens proberen aan de andere kant, maar dat ging helemaal niet. Dus het was allemaal water en en die breker die duw je dan soms dwars. We hebben een keer duwen ons helemaal dwars. En toen vloog men zo tegen die ponton op, half erbovenop. Maar die ponton die was volgebouwd met dekhuizen. Er stond ook een hele grote kraan op. En daar was de bemanning zo bang voor dat die kraan los zou breken. Dat hij de boel zou vernietigen. En toen vloog men zo stijl tegenop. Dan later bleek toen een... Toen de Lels op de helling kwam, dat onder de voormast, achter de voormast was de kiel omgebogen. Dat we zo ver op die ponton geworpen werden. En zo liep de zee weer weg en zo leerde we weer af natuurlijk. Nee, nou ja, we hebben ze eraf gekregen, klaar. En, ja, als het gebeurd is, nee, dan geeft dat voldoening. Vooral als hij zeg maar, hoe moet ik zeggen, als een soort... Mensen redden een soort ideaal is. We hebben daar de hoogste onderscheiding van gekregen die de reddingmaatschappij heeft. Goud
We mannen goud en als schepper kregen dan groot goud. Ja, dan ben die medaille die wordt er maar zelden uitgereikt natuurlijk. Ja. Want ja, goede kleding had hem ook niet, uiteindelijk. Eerst hadden we geen eens lieslaarzen. De vaste mannen die kregen een trui en een pet. Als je vader moest, had je nou oude gele olie's. Ik heb er eentje in de boet hangen, nog een lange, en een zuidwester. Dat was al. Oliegoed kreeg je zo, met jezelf olie. En dat was wel leuk, je kon er net zoveel op smeren als je wil. Maar als je mij het zitten ging, dan moest je me wel aftrekken van de dochter, want dan bleef ik hangen. En een paar laarzen, dat waren dijlaarzen, witte. En die waren gemaakt voor, zal maar zeggen, voor losse mensen, andere mensen. En de grootste maat die er was, ze slofte als een gek. Die hadden we eraan. En dat was onze goed. Nou, tenslotte kreeg ik mijn reddingsvest, we kregen een oude jas erbij, we kregen een pet erbij, weet ik niet. En zo, toen waren we ja, warm aangekleed, ja. Van Kurk, zo'n reddingsvest. En die moest je met bandjes van voren vastbinden. Dat was onze redding dan. Ja. Huizen hoge zeeën, ijskoud water, windkracht 11, ben ik overboord geslagen. Ik had gelukkig dit pak aan, zwemvest, moderne spullen en geen oliejas en laarzen, want dan had ik hier niet meer gestaan. Toen we aan boord kwamen, hoorden we dus dat een aanvaring bij Noordenschiermonnikoog was, bij de T16. En dat was haast geboden, want we hoorden toen aan boord al dat die Noor, die was zinkende en daar waren ze al bezig over te stappen op de Cubaan. Achteruit het haventje uit en gelijk in het dikke mist, je wordt gelijk in het diepe gegooid, want alles moet dan gelijk werken. En het was voor ons ook nog wel een beetje spannend, want de lauwe zeewerken waren in volle gang. En hier en daar lagen ankerleggers, het was Goede Vrijdag, die mensen die hadden al een lang weekend, dus het was voor ons ook nog manoeuvreren om goed buiten te komen. Want we hadden wel een radar en een VHF en een radio, een grote scheepsradio. Maar plaatsbepaling hadden we dus nog niet. Ten eerste, het belangrijkste vond ik dat je onder dak kon staan, dat je radar had en dat je richtingzoeker had. Dat is essentieel geweest bij het zoeken naar de oriënten. Halverwege, toen wij halverwege waren, toen hoorden we hem nog wel, maar heel slecht. De radioverbinding was ook heel slecht. Maar Zeeman was toen schipper en die kon hem gelukkig peilen. Kijk, we hebben een richtingzoeker. Dan moet je draaien, dan kun je, als het geluid weg is, dan heb je de richting van het schip waar het geluid wegkomt. Nou, die hadden we de gelukkig aan boord op de Roederlude. En, nou, we zagen hem dus, we wisten dus welke richting we moesten varen. En op de radar zagen we dus hoe ver het nog was. En dat was ongeveer een halve mijl, ik weet zoiets. En op een gegeven moment, wij kregen hem in zicht. En dat vergeet ik mijn hele leven nooit weer. Het was allemaal, die mensen die liepen al door het water. Hun dek was op dezelfde hoogte als met ons dek. Nou, wij liggen maar 60, 70 centimeter boven water. En de mensen die stonden te schreeuwen en schijnen met zaklantaarns, dus we hadden gelijk wel in de gaten dat het dikke paniek was. Als je 5 minuten later gekomen was, waren die mensen naar het schip gezonken en er hing geen sloep buiten worden, waren allemaal in het water te grijpen. Nou, zoek maar eens 48 mensen in de mist. Die angst en die paniek die daar aan boord was, je kon merken, ja, die mensen die hadden de angst in de ogen. Binnen 5 minuten. Ze sprongen op elkaar, bovenop elkaar, over elkaar heen, bij ons aan dek. Met nog wat schamele spullen bij hun. En het schip, dat zonk ziender ogen. Dus ze hebben de boel stopgezet. En ook de twee kapiteins kwamen aan boord en die hebben verklaard dat er verder niemand aan boord was.
Nou, toen was de gebroeders Luiden even overbevolkt, zeg maar. 48 man plus een hond aan dek. De hond Kim, ik vergeet het nooit meer. Ja, ze konden allemaal beneden, naar beneden. Dat is een voor. Ze konden allemaal, want anders waren ze dus van de kou, nog 2 uur in de kou. Maar ja, ze stonden in de motorkamer en voor en hier en overal stonden. De sturen stonden natuurlijk vol, ook al nauwelijks sturen. Ja, en wij waren blij. Weet je, als de redding geslaagd is, dan duurt ze terug, zo'n terugtocht zo lang. Hè? Oh, vreselijk. Prachtig, mooi. We komen in Oostmahorn, een heel klein haventje. Met laag water kwamen we aan. De boot zwaar beladen. Het was nog een hele tour om aan de steiger te komen. En de mensen die moesten allemaal op de ladder bij de steiger opklauteren. Er was wat pakkelage hadden ze bij hun. Eén had zelfs een groot schilderij van Fidel Castro bij hem. Ik denk dat het ook niet zo vaak voorkomt dat men in één keer 48 mensen van zee redt. Echt redden. Kijk, ik heb al heel wat mensen binnengebracht of uit nood geholpen, maar nooit zoals dit. Nee. Nee, dit is voor mij een hele bijzondere reis geweest, die ik mijn leven lang bij me hou, die nooit weer uit die gedachten gaat. Als je naar zee gaat, dan ga je als één man ga je naar zee. Dan valt daar één bij weg. En toen Hans over het boord sloeg, toen dacht ik gelijk, ging mij door de gedachten, die zien wij niet weer. Wij zijn een bemanninglid kwijt, wij zijn onze buurman kwijt. Ik had ook nooit verwacht dat ik Hans weer zou zien. Na 2,5 uur in het water gelegen te hebben, ben ik opgemerkt door een helikopter. Door mijn flitslichtje. Die heeft mij uit het water gehaald en was ik gered. Nou, wij stonden hier te huilen en te juichen op de brug. En het is eigenlijk met geen pen te omschrijven hoe blij dat we waren. En eigenlijk op dit moment kunnen we nog niet beseffen dat het allemaal zo is afgelopen. Maar... S'nachts om 3 uur ging de piepen. Ja, ja, ja. Brand op een boot. Ja, brand op een boot. Dus de hele ploegen bij, hupsie kei. Nou, wij er naartoe. Ja, want het stond vol met de rook waar we stonden. Nou, wij naar beneden toe. Toen deed ik een deur open. Nou, ik schrok met het lazer. De vlogger toch al vlam had, niet te kort. Ja. Ga die deur dicht. Maar alles was gloeiend heet natuurlijk. Wij naar boven gevlucht. Maar dat dek was zo heet, je schoenen plakten er dan vast. Zo heet was die lazer. Ja, ik was toen echt bang dat ik er overheen liep. Ja, als die ploft, dan gaan we natuurlijk allemaal. Er zat nog 2,5 ton gasolie en gas en zuurstof stond er boven ons hoofd. Maar uiteindelijk hebben wij hem toch onder controle gekregen. Ja. En tot op een zeker moment, toen komt er een, wat wij dan zeggen op zeemaster, een stuk waterloper. Nou, dat was onvoorstelbaar. Oh, dat keken me zo te aan, die kwam brullen. En toen was mijn gedachte, dat overleven we niet. Die klap overleven we niet. Nou, en toen werden we natuurlijk, kwam die. En toen was het een enorme dreun en een klap. En ik had mijn ogen dicht voor het glas. En ja, en het schip dat bleef gewoon op koers liggen. En toen we die dreun gehad hebben... De motors waren toen op een moment wat teruggenomen. En toen we die klap hadden, werden de motors gelijk vol aangezet... dat we niet af zouden vallen over een kant, bakboord of stuurboord. Nou, en toen dreunden we er even doorheen. En toen was het voorbij. Toen hadden we die slag overleefd. En toen, ja, en toen zijn we dan binnengekomen. En toen heb ik op het schip geslagen. Dat heb je goed gedaan. Dat is als een paard. Dat je zegt... Dat was een fantastisch gevoel met dat schip. Ja.
we hebben ook natuurlijk met die... dat was ook mooi dat we toen nog eens een keer naar die rust moesten. Met die drank aan boord. Met die drank aan boord. Toen moesten we ook pompen. Mensen evacueren van de rust. Die lag op zinken. Ja. En toen stond er eentje met een grote koffer. Ja. En die kerel met lieslaar zat hij aan ook. Ja. Rammelen het. Maar die boot die zakte. Hij zakte meer en meer. En die kerel, die koffer blijft met twee handen vasthouden. Ja. Nou zei hij, wat zou die vent dan met die koffer moeten? En die reddingboot komt omhoog en hij wil die koffer wil hij neerzetten. Maar die zakt meteen. En die kerel zien we, dat was net een film, die ging zo rechtstandig met zijn benen omhoog. En die koffer blijft hij vasthouden. En die viel zo in de gangboord met die koffer. Toen hoorden we een gerinkel en een stank van de drank in één keer. Hij had hem allemaal afgekecht met wodka. Ja, een wodkafles. De hele boot die was verrot van de stank van de wodka. Stoppen. En dat deed even zeer. Maar achteraf bekeken, naar je terugkijkt, dan zei je nee, dat is toch goed. Want in feite, je wordt ouder en ouder. En je kan toch niet meer tegen jonge jongens van 20, 30 jaar op. Hè? Als jij 60 jaar bent, dan moet je gewoon stoppen. Dat is het allerbeste. En dat is waar. Mooie en slechte dingen meegemaakt, dat heb je altijd natuurlijk. Maar over het algemeen ben ik er goed doorheen gesteld. Denk dat ik bij elkaar met renkelingen en alles denk ik ongeveer een 70, 80 toch wel nog erop heb gehaald bij elkaar. Ja, al die jaren daarop. Ja. Had je er eens een verjaardag of iets ander feestje, dan was het altijd, ja, komen jullie. Wij komen als het weer goed is. Het is altijd weer een handrem die je aan moet trekken wanneer je een borreltje neemt. Want de pieper kan altijd weer eens een keer gaan. Want als je vrij bent en je voelt je niet vrij, ben je niet vrij. Och, u houdt van voetballen, fietsen en ik hield hiervan. Die tijd bij die reddingboot, ja, maar dat is het uitkomen van een ideaal, van een jongensdroom. Laat ik het zo maar zeggen. Ja, ik zou het weer overdoen. Zelfde zou ik weer doen. Ja. Ik ben kleine 14 jaar schipper geweest. En het is een deel van je leven wordt. Het zijn de mooiste jaren eigenlijk van mijn leven geworden. En zodoende ben ik erg tevreden over mijn achtereindje van mijn leven. Mijn laatste werkjaren. Want daar heb ik toch het best naar mijn zin gehad. Ja. Je moet wel goed overdenken wat je doet. Want het leven is erg kostbaar. Ik denk ervoor, hoor. Denk nou, dat loopt fout te maken. Ja. Dat valt. En hetzelfde moment zie ik hem gaan toppen en hij breekt en heeft ons te pakken. Toen dacht ik met mezelf, Jezus, nog wat. Als zo'n sleeboot omgaat, ja, dan wat bennen wij dan? Ik denk ook als je bang bent of bang wordt, dat je dan moet stoppen met het werk. Zo bekijk ik dat. Het is niet voorspelbaar, dus je kan ook niet zeggen, je kan ook niet van tevoren vaststellen, ik ga dit of dat doen, maar zo werkt dat niet.
Maar eerst helpen en doen. En dan later krijg je zelf wel tijd om te denken. Maar een flesje rum kregen we altijd mee. Dat was voor de drinkeltje. Dat waren wij. Ja. Pak aan, zwemvest, moderne spullen en geen olie en laarzen, want dan had ik hier niet meer gestaan. Toen we aan boord kwamen, dan hoorden we dus dat een aanvaring bij Noordenschiermonnikoog was, bij de T16. En dat was haast geboden, want we hoorden toen aan boord al dat die Noor, die was zinkende en daar waren ze al bezig over te stappen op de Cubaan. Achteruit het haventje uit en gelijk in het dikke mist, je wordt gelijk in het diepe gegooid, want alles moet dan gelijk werken. En het was voor ons ook nog wel een beetje spannend, want de lauwe zeewerken waren in volle gang. En hier en daar lagen ankerleggers. Het was Goede Vrijdag. Die mensen die hadden al een lang weekend. Dus het was voor ons ook nog manoeuvreren om goed buiten te komen. Want we hadden wel een radar en een VHF en een radio, een grote scheepsradio. Maar plaatsbepaling hadden we dus nog niet. Ten eerste, belangrijkste vond ik dat je onder dak kon staan. Dat je radar had en dat je richtingzoeker had. Dat is essentieel geweest bij het zoeken naar de Oriënten. Halverwege, toen wij halverwege waren, toen hoorden we hem nog wel, maar heel slecht. De radioverbinding was ook heel slecht. Maar Zeeman was toen schipper en die kon hem gelukkig peilen. Kijk, we hebben een richtingzoeker. Dan moet je draaien, dan kun je, als het geluid weg is, dan heb je de richting van het schip waar het geluid wegkomt. Nou, die hadden we dus gelukkig aan boord op Rudersluden. En, nou, we zagen hem dus, we wisten dus welke richting we moesten gaan. En op de radar zagen we dus hoe ver het nog was. En dat was ongeveer een halve mijl, een mijl, ik was zoiets. En op een gegeven moment, wij kregen hem in zicht. En dat vergeet ik mijn hele leven nooit weer. Het was allemaal, die mensen die liepen al door het water. Hun dek was op dezelfde hoogte als met ons dek. Nou, wij liggen maar 60, 70 centimeter boven water. En de mensen die stonden te schreeuwen en schijnen met zaklantaarns. Dus we hadden gelijk wel in de gaten dat het dikke paniek was. Als je 5 minuten later gekomen was, waren die mensen, waren het schip gezonken. En er hing geen sloep buiten worden, maar allemaal in het water te grijpen. Nou, zoek maar eens 48 mensen in de mist. Die angst en die paniek die daar aan boord was. Je kon merken, ja, die mensen die hadden de angst in de ogen. Binnen 5 minuten. Ze sprongen op elkaar, bovenop elkaar, over elkaar heen, bij ons aan dek. Met nog wat schabele spullen bij hun. En het schip, dat zonk ziender ogen. Dus ze hebben de boel stopgezet. En ook de twee kapiteins kwamen aan boord en die hebben verklaard dat er verder niemand aan boord was. Nou, toen was de gebroeders Luden even overbevolkt, zeg maar. 48 man plus een hond aan dek. De hond Kim, ik vergeet het nooit meer. Ja, ze konden allemaal naar beneden, dat is een voor. Ze konden al, want anders waren ze dus van de kou, nog 2 uur in de kou. Maar ja, ze stonden in de motorkamer en voor en hier en overal stonden. De sturen stonden natuurlijk vol, ook kon nauwelijks sturen. Ja, en wij waren blij. Weet je, als de redding geslaagd is, dan duurt ze terug, toch zo lang, hè? Oh, vreselijk.
prachtig mooi. We komen in Oostmahorn, een heel klein haventje met laag water kwamen we aan. De boot zwaar beladen. Het was nog een hele tour om aan de steiger te komen. En de mensen die moesten allemaal op de ladder bij de steiger opklauteren. Er was wat pakkelage hadden ze bij hun. Eén had zelfs een groot schilderij van Fidel Castro bij hem. Ik denk dat het ook niet zo vaak voorkomt dat men in één keer 48 mensen van zee redt. Echt redden. Kijk, ik heb wel heel wat mensen binnengebracht of uit nood geholpen. Maar nooit zoals dit. Nee. Nee, dit is voor mij een hele bijzondere reis geweest. Die ik mijn leven lang bij me hou. Die nooit weer uit die gedachten gaat. Als je naar zee gaat, dan ga je als één man ga je naar zee. Dan valt daar één bij weg. En toen Hans overboord sloeg, toen dacht ik gelijk, ging mij door de gedachten, die zien wij niet weer. Wij zijn een bemanninglid kwijt, wij zijn onze buurman kwijt. Ik had ook nooit verwacht dat ik Hans weer zou zien. Na 2,5 uur in het water gelegen te hebben, ben ik opgemerkt door een helikopter. Door mijn flitslichtje. Die heeft mij uit het water gehaald en was ik gered. Nou, wij stonden hier te huilen en te juichen op de brug. En het is eigenlijk met geen pen te omschrijven hoe blij dat we waren. En eigenlijk op dit moment kunnen we nog niet beseffen dat het allemaal zo is afgelopen. Maar... S'nachts om 3 uur ging de pieper. Ja, ja, ja. Brand op een boot. Ja, brand op een boot. Dus de hele ploegen bij, hupsie kei. Nou, wij er naartoe. Ja, want het stond vol met rook waar we stonden. Nou, wij naar beneden toe. Toen deed ik een deur open. Nou, ik schrok met het lazer. Er zit een vlogger toch al vlam uit, niet te kort. Ja. Ga die deur dicht, maar alles was gloeiend heet natuurlijk. Wij naar boven gevlucht. Maar dat dek was zo heet, je schoenen plakten er aan vast. Zo heet was die lazer. Ja, ik was toen echt bang dat ik er overheen liep. Ja, als die ploft, dan gaan we natuurlijk allemaal. Ja, er zat nog wat 2,5 ton gas over. Ja. Gas en zuurstof stond er boven ons hoofd. Maar uiteindelijk hebben wij hem toch onder controle gekregen. Ja. En tot op een zeker moment, toen komt er een, wat wij dan zeggen op zeemansterm, een stuk water lopen. Nou, dat was onvoorstelbaar oog. Dat keken me zo te aan, die kwam brullen. En toen was mijn gedachte, dat overleven we niet. Die klap overleven we niet. Nou, en toen werden we natuurlijk, kwam die. En toen was het een enorme dreun en een klap. En ik had mijn ogen dicht voor het glas. En ja, en het schip dat bleef gewoon op koers liggen. En toen we die dreun gehad hebben... De motors waren toen op een moment wat teruggenomen. En toen we die klap hadden, werden de motors gelijk vol aangezet... dat we niet af zouden vallen over een kant, bakboord of stuurboord. Nou, en toen dreunden we er even doorheen. En toen was het voorbij. Toen hadden we die slag overleefd. En toen, ja, en toen zijn we dan binnengekomen. En toen heb ik op het schip geslagen. Dat heb je goed gedaan. Dat is een paard. Dat je zegt... Dat was een fantastisch gevoel met dat schip. Ja. We hebben ook natuurlijk met die... dat was ook mooi dat we toen nog eens een keer naar die rust moesten. Met die drank aan boord. Met die drank aan boord. Toen moesten we ook pompen. Mensen evacueren van de rust. Die lag op zinken. Ja. En er stond er eentje met een grote koffer. Ja. En die kerel met Lieslaar zat hij aan ook. Ja. Rammelen het. Maar die boot die zakte. Hij zakte meer en meer. En die kerel, die koffer blijft met twee handen vasthouden. Ja. Nou zei hij, wat zou die vent dan met die koffer moeten? En die reddingboot komt omhoog en hij wil die
koffer wil hij neerzetten, maar die zakt meteen. En die kerel zien we, dat was net een film, die ging zo rechtstandig met zijn benen omhoog. En die koffer blijft hij vasthouden en die viel zo in de gangboord met die koffer. Toen hoorden we een gerinkel en een stank van de drank in één keer. Had hem allemaal afgekecht met wodka. Ja, de hele boot die was verrot van de stank van de wodka. Stoppen. En dat deed even zeer. Maar achteraf bekeken, naar je terugkijkt, dan zei je nee, dat is toch goed. Want in feite, je wordt ouder en ouder. En je kan toch niet meer tegen jonge jongens van 20, 30 jaar op. Hè? Als jij 60 jaar bent, dan moet je gewoon stoppen. Dat is het allerbeste. En dat is waar. Mooie en slechte dingen meegemaakt, dat heb je altijd natuurlijk. Maar over het algemeen ben ik er goed doorheen gezeild. Denk dat ik bij elkaar met renkelingen en alles denk ik ongeveer een 70, 80 toch wel nog erop heb gehaald bij elkaar. Ja, al die jaren daarover. Ja. Had je er eens een verjaardag of iets ander feestje, dan was het altijd, ja, komen jullie. Wij komen als het weer goed is. Het is altijd weer een handrem die je aan moet trekken wanneer je een borreltje neemt. Want de pieper kan altijd weer eens een keer gaan. Want als je vrij bent en je voelt je niet vrij, ben je niet vrij. Och, u houdt van voetballen, fietsen en ik hield hiervan. Die tijd bij die reddingboot, ja. Maar dat is het uitkomen van een ideaal, van een jongensdroom. Laat ik het zo maar zeggen. Ja, ik zou het weer overdoen. Zelfde zou ik weer doen. Ja. Ik ben kleine 14 jaar schepper geweest. En het is een deel van je leven geworden. Het zijn de mooiste jaren eigenlijk van mijn leven geworden. En zodoende ben ik erg tevreden over mijn achtereindje van mijn leven. Mijn laatste werkjaren. Want daar heb ik toch het best naar mijn zin gehad. Ja. Je moet wel goed overdenken wat je doet. Want het leven is erg kostbaar. Ik denk ervoor, hoor. Denk nou, dat loopt fout te maken. Ja. Wel fout. En hetzelfde moment zie ik hem gaan toppen en hij breekt en heeft ons te pakken. Toen dacht ik met mezelf, Jezus, nog het. Als zo'n sleeboot omgaat, ja, dan wat bennen wij dan? Ik denk ook als je bang bent of bang wordt, dat je dan moet stoppen met dat werk. Zo bekijk ik dat. Het is niet voorspelbaar, dus je kan ook niet zeggen, je kan ook niet van tevoren vaststellen, ik ga dit of dat doen, maar zo werkt dat niet. Maar eerst helpen en doen en dan later krijg je zelf wel tijd om te denken. Thank you.
een flesje rum kregen we altijd mee. Dat was voor de drinkelingen. Dat waren wij.